Met Friesland in het reed zwart verleer verleden week van Vada. En daar terug hebben we nog 3 koprenners. Het is hier Marvin Smorenburg die de stand in Liekweg brengt 1-1. Maar het is LDODK wat beter uit de startblokken komt. Eke de Boer zorgt voor een goaltje 5-2 in het voordeel van LDODK. En het rent stroef bij met Friesland. Hier het blok tjen Marvin Smorenburg. Maar het is LDODK wat de zaken in de eerste helft beter vormen had. Het makkelijker combineert en vooral ook makkelijker scoort. Dit is Jelmar Mol, maar al zijn 4e treffer in de eerste helft. Hij toont hem dus een prima vervanger voor de blesseerde Erwin Swart. En het is met Friesland wat op jacht mat. En die wordt hier geholpen door Henk Bijker. Die timed verkeerd, tikt de bal uit de handen van de dame en dus strafworp voor met Friesland. En dan komen ze weer om in de wedstrijd. Zo'n 6 vlak voor het skoft terug, wie behuidt maar. Maar het laatste woord voor de T is toch weer aan de kant van LDODK. Peter Lagerweg, die mist hier nog. Maar balbezit blijft voor LDODK. En Peter Lagerweg mij nog een keer onlezen. En dan geven we mij een 8-6 rijstaan in het voordeel van LDODK het skoft in. In de tweede helft wie het dus een vraag welke kant de wedstrijd uit kan zoeken. Nou, het eerste antwoord is daar van Marcus de Boer. 2 keer op Rieges zelfs en dan rent LDODK uit naar zelfs 12-8. Een god van 4 punten en dat is toch een serieus godje. Maar dan let Marvin Smorenburg zien dat hij er weer is. Hij 2 keer op Rieges scoren, 12-10. En dan wordt dat verschil heel dit lietser. En bij LDODK wordt het dreger en dreger om die bal terug die koer te krijgen. Nog wel balbezit, maar het rent heel iets stroever. En dan de kans van Marcus de Boer. Nee, dan is het er van dichtbij de misser van Marion Visser. En dat betekent dat met Friesland helemaal waarom komen kan. Op de stand 12-11 is het Timo Ruam-Sim die het onleidt en scoort. 12 gelijk. De wedstrijd is weer helemaal iepen. En hoe raar kan het dan rennen? Want binnen 10 minuten tijd komt met Friesland waarom van 4 punten achterstaan naar een voorsprong. Terug deze bal van José van der Werf. En dan is alles weer helemaal opnieuw beginnen voor Gerald Aukers, mijn zijn team, LDODK. En de kansen binnen er. Peter Lagerweg onder Hans. Maar ja, het zit dan echt net mee. Echt geen rebound. En dan dreigt het helemaal de verkeerde kant uit te gaan voor de tussenploeg. Dus met Friesland dat profiteert. Want het is Jannie Huytema. Zij scheidt 1 keer deze wedstrijd, maar wel rekken. En dan is het gewoon 12-14. En het wordt slimmer en slimmer voor LDODK. Het wie uit de duivel ermee spelen. Dat er een netje in de koers zit, maar hij woert er net meer in. En dan is het vanzelfs heel dreig om bij te blijven. Met Friesland aan de andere kant bij Johan Lindhoff. Hij produceert hier zijn 5e treffer en zorgt voor 12-15. Dan liep de wedstrijd in de knip. Maar in de slotfase is het 15-16. En op die stand worden deze kansen mist. Marcus de Boer, Het is wachtjen op die ontsluitingstreffer. En die komt hier dan misschien? Nee. Een voetfout, een loopfout, zei de scheidsrechter. En dus balbezit van met Friesland en geen stip. En in de blessuretijd dan de onderschepping van LDODK. Nog 1 kans, het fluitje giet en de bal waait erin, maar te let. LDODK verliest met 15-16 en jouwt de wedstrijd in 10 minuten mee. Ik denk dat er een fase weer dat wij dus net tot scoren komen. Met Friesland doet het wel. Wij zakje verkrampt misschien wat in. Verdedigend wat verkeerde keuzes. Makkelijke doelpunt voor Jan. Ja, en dan komt dit hut aan. In de eerste helft had ik het idee dat de spanning wat verlammend werken. Hebben we in rust gegeven naar Holland. Ik vond dat het wat ontspannender moest en in ieder geval meer strijd wezen moest. En ja, je zorgt dat er wat beleving komt en dat je de bal even vallen in de wedstrijd. Dat je dan in 1 keer in een kwartier een hele goede achterstand omzetten kan in de voorsprong. En dat doet je scoort ook hartstikke goed. En toen hier weer vleugeld en dan lukte alles. En dan komt de swing erin en dan ben je in staat om heel goed kortbal in te letten.